is het nou om dit met je dochter te doen? Ja, hartstikke mooi. Het is, ik heb het samen met mijn heid heel lang gedaan en nou mijn dochter er ook mee bezig is prachtig. Oude weekend trainers, ja, dat wie net met deze auto, dat wie met een Europees kampioenschap. En met deze auto rieden we het Nederlands kampioenschappen. En dat ik vader hier het Nederlands kampioenschap ik helle. Dus het heugst haalbare in deze klasse hebben we bereikt. Jongen, nou en dan haast maar eens op of dat net? Nee, het is een virus, hè. Dus, het zit in het bloed. Ja. Het is uw leven, uw hobby, uw dagelijkse bezigheden met dit. Elke Kruis, vertel eens, ben jou dit? Ja, dat ben ik. Ja, helemaal. Alleen nog, je sjouwt het net zo goed, want het griezen hier sjouwt net, de week ook net gries. Maar hier heb ik een helm op, want hier riek een hinder en dat is Jasje en daar heb ik een hele goede tijd mee gehad. En ben ik een paar keer Nederlands kampioen geweest. Dus ik ben nou wel een beetje grutskop. Ik ben vroeger ben gewoon, heb ik wel vaak verteld, ik heb een hobbelhinder. En mijn tweelingbroer moest er niks van hebben, maar ik heb mijn leven lang gek op hinders geweest. En het is begonnen met een hobbelhinder. En ik ben nu goed 80 en ik heb ze nog. Dit is al een oude rot, ja. Dit is Kingma en die had direct wat hinders staan. Oh, ik denk het hinder of die man? Nou, die man, het hinder. Ja. Had ik maar niet zo wilde dronken, had ik maar beter nagedacht.